uit om mannen met opengewerkte broeken en borstelsnorren door de grachten te zien trekken. Geaardheid als het zoveelste excuus om een feestje te vieren. Amsterdammers, het zijn de Friezen van het Westen. Die belachelijke neiging om steeds maar met z'n allen langs het water te gaan staan juichen. Voor wat dan ook. Het zal vanavond trouwens iets moeilijker zijn, denk ik. Ik zit te genieten vanmiddag, echt. Heerlijk om die jol zeg maar het hele trainingspak vol te zien zweten tijdens een wedstrijd. Geen Europees kampioen voetbal geworden, dan maar saté vreten terwijl je naar een boos vol visburgers uit Geleen kijkt. Je verveelt je, kijk met je hele gezin naar een boot vol homoseksuele krantenbezorgers. Vind je het gek dat pelikanen daarop reageren? Pelikanen zijn extreem gevoelig voor dit soort uitwassen. De pelikaan is een van de heteroseksueelste dieren die ik ken. De roze pelikaan is, anders dan zijn naam doet vermoeden, de hardste potenrammer uit de dierenwereld. Ik heb zelf ooit 4 pelikanen een homoseksuele bijeenkomst van een groep gevlekte loeries zien verstoren. Daar werden alleen nog maar stukjes vooruit van teruggevonden. Een slachting. Pelikanen maken bij het aanschouwen van maar de geringste homoseksuele activiteit enorme hoeveelheden kunstzuchtrine aan. Waardoor al het bloed naar de snavel stroomt en de hersenen als het ware heteroseksueel worden opgepompt. Nu vliegt er dus een los rond in Amsterdam. Zijn we klaar mee? Roze pelikanen jagen op vis en homo's. Een levensgevaarlijke combinatie.